een natuurlijk kompas van het eiland. Ik moet zeggen, normaliter vind ik altijd zo. Dan gaat de Noordoost-Passage en dan heeft hij altijd de richting naar zuidwesten. Het is ook een signaal van de weerbaarheid van de aardbanen. Tegenslagen zijn er altijd, we hebben dat ook gekend in onze geschiedenis. Maar we weten net als deze boom om hier overeind te komen staan en de nieuwe uitdagingen aan te gaan. Het is mooi gemaakt door een lokale artiest, Ciro en Marianne Abad moet ik zeggen. Hij was ook docent, kunstdocent bij collega van. Dus bekend in Aruba. En ik hoop dat dit heel mooi kan krijgen. Hartelijk dank. Dit als u weet dat zonder cadeaus het hier zijn al een cadeau is. Dus wat dat betreft, Aruba zit altijd in ons hart. En dat gelukkig ook als koning van het koninkrijk, waar Aruba een prachtig en het meest westelijke deel van is. Een ander kompas. Maar dit geeft een extra dimensie aan. En met heel veel dank voor het prachtige cadeau. En het is fantastisch hoe mijn vrouw en mijn dochter en ik hier vandaag zijn ontvangen. Dank u wel daarvoor. Dank u wel.